Ik kon het eigenlijk niet geloven. Ik schrok. Ik vond het heel erg, want ik vind het twee prachtige, mooie mensen. En dan op zo'n manier uit het leven. Ik vind het heel erg. Deerwurg komt de familie Goesdoen om 9 uur aan in Kettelijk. Drie van het Sjerken van het Heerenveen had er slierplak voor haar gevonden op de plaats van vrouw Andriol. Geweldig dat de mensen hier vannacht mogen komen. Ja, uit de ik kust. heb niet zoveel te bieden hoor. Nee, maar u heeft een dak boven het hoofd en een bed om te slapen. En dat is 100% meer dan ze de laatste 2 nachten hebben gehad. Toen ik in 2000 bijvoorbeeld de familie Duskun uit dat spoorwegtunneltje haalde, dat hadden jullie mij gevraagd. Die zouden er dan buiten moeten slapen. Nou, dat wouden we niet. Een gezin met 8 kinderen, het jongste meisje 5 jaar. En toen leerde ik Margreet, Andriol en Jos Verdonk kennen. En toen zeiden ze, kom maar bij ons op de Moskauplaats. In al hun eenvoud woonden ze daar. 10 mensen kregen daar onderdak en kwamen in een warm nest. En hebben daar een hele veilige, goede tijd gehad. Ik had diep respect voor die 2 mensen. Ik schaam me een beetje dat ik ze alleen maar de zolder van een stal te bieden heb. Maar het is in ieder geval beter dan op straat. Mijn hartewens is eigenlijk dat er toch een manier van afscheid komt die recht aan hen doet. Een waardig afscheid en dat hoop ik oprecht. Het nijs hoe de tragedie in de Moskauplaats slacht Joertek bij de Survival Club van Jos Verdonk in als een bom. Ongeloof. Het is wel heel dichtbij. Het is iemand die midden in het leven stond natuurlijk. Hè. 2 weken terug nog een run in Bakkerveen gedaan. Aanstaande zondag nog een run in Leeuwarden. Ja, dan associeer je niet dat iemand komt te overlijden natuurlijk. Wat weer het eind van man? Ja, Jos was een markante man. Hij is op zijn 61ste begonnen bij onze vereniging. Hij was 63, hij was 2 jaar terug lid geworden. Ja, wie begint op zijn 61ste nog aan zo'n sport? En dat is al heel typerend en heel kenmerkend voor Jos. Ja, we moesten Jos ook constant afremmen in de hindernissen. Want Jos was toch ook best wel wat eigenwijs. Maar ja, ook een heel krachtig persoon. Burgemeester Van der Zwan is schokt. Het is natuurlijk verschrikkelijk. Het is een verschrikkelijk familiedrama wat zich daar in Katwijk heeft afgespeeld. Je kunt je het niet voorstellen. Vader en moeder door misdrijven om het leven gekomen. En ja, de 14-jarige zoon die dan gearresteerd wordt. Ja, we zijn allemaal diep onder de indruk. En dat is ook het geval in het dorp. En we leven mee met de nabestaanden. En de impact in de omjouwing is grut. Vooral bij mensen die de familie koen. Ja, je bent heel verslaan. Iedereen is verslaan. Hè? Zulke dingen, ja. Daar ben je net op voorbereid. Net een meis. En dat doet een hele pret met Kettelijk en Meldam. Ik begreep dat je dochter weer wel bang, hè? Ja, nou, die zei de deur op slot. Toen dan net bekend wie wat eventueel de dader wezen kon. En toen zei ze, nou, mem is alleenig, mem moet de doorjongens op tijd op slot waren. Nou, zei ja, dat zijn dan reacties van je ben, hè? En nou ja, dat doe ik dan ik maar.